Why do birds suddenly appear every time you are near? Ja, hallo. Zeg, ga je niet vergeten die zaadjes voor mijn darmen erbij te doen? Die zitten er al in. Ja, okay, ik heb een overdosis gedaan. Amai, dat gaat nog een trompet schallen. Ja, zeg maar zeker. Dat is gaar. Hallo. Ja? Ja, hoe is het weer daarboven? Goed. We zaten eerst een beetje in de schaduw, maar ik heb ons wat verhuisd. Moet ik een trui aan doen? Nee. Het is een medium. Kijk hoe klaar dat is. Dat is echt zo'n tok, hè? Dat je zo met je vechtkortjes soms aan doet. Voor je piemeltje te beschermen. Maar dat is wel klaar, hè? Ja, dat is perfect. Oh, strak komt Wenditje. Een Wenditje met haar Fransje. Oei, met haar Fransje. S'avonds tijdens de show heb ik soms moeilijk met woorden. Ja. Maar we knippen weer dat er toch allemaal uit. Wim, Liebhaar, Lim, Liebhaar. Hey, Lim. Ik wens je nog veel seks met een succes, zeg ik nu. Ik bedoel succes. En weet wat er goed is? Dat nooit iemand dat zal weten. Voilà. Duw. Ja, zo. What the fuck? Heb jij nog zo'n bucketlist dat je zegt, dat wil ik nu zeker nog gedaan hebben? Ik heb dat echt niet. Als je nu zegt, nu, alles kan, alles mag, zeg het. Nu? Ik wel. Goh, jawel. Allee, nu. Ja, bam, hier staat, ineens staat hier. De fee. Dus doe dan ook even de fee. We gaan zo wel wat sparkles rond u doen en al. We kunnen dat. Ik zie u al. Ik zie uw pistolet al. Oh, nee, hallo. Ik heb nog niet gevreven. Zit een eiland wrijven? Lieve vee, verschijn in een wip. Hallo. Oh. Een pistool is in het water gevallen. Hier, kom. Ah, ik doe geen gewone wish, maar een sandwich. Lieve vee, verschijn in een wip. Wip. Oh. Hi. Wauw. Dag James. Je mag me één vraag stellen. En ik zal die wens doen uitkomen. Stel maar een vraag. Ja, maar mag je geen twee doen, lieve vee? Nee, dat was je vraag. Bye bye. Nee. No! Is het vandaag weer geen onnozele dag van Tigen of Tuinder? Nee? Jawel, het is een onnozele dag. Het is de verjaardag van de grappigste mens van Vlaanderen. Lang zal hij leven, lang zal hij leven, lang zal hij leven in de gloria. Wauw, gekke trucjes. Leuk, hè? Dat zit nog niet. Het is een goed spel, hè? Ik heb altijd een nadolletje. Ah, ja! Wie het er nu scoort, is gewonnen. Oh, laat mij een keer winnen. Oh, ja! Hey, Jonas. Ben je Arnees? Ja. Dat is een hele, dat is geen simpele. Dat is hier dus gewoon de helpdesk van Jam, hè? Nee, dat mag inderna gewoon kosten. En zo verdient hij. 50 euro per minuut. En dan heb je een blusje, wat je dat wilt. En dan blusje. Ah. Moeten we dat water van in het begin vervangen door... ja, nee, je moet dat eerst een keer eens doen, dat je alleen thuis bent. Gezellig, ja. Net gedoucht en nu ben ik met mijn hond gaan wandelen, zie. Kom maar eens. Hey. Eigenlijk is het toch ongelooflijk hoe snel dat we hier... op die een boot zaten, hè, bij de buurtjes gisteren. Dat is een gewoonte. In een jachthaven, iedereen klept op mekaars boot. Dat is zo moeilijk, is dat niet. Hè. Nee, ik vind dat geen prestatie. Jij denkt als je maar iets vraagt aan de mensen, dat die dat doen? Nee, dat zei ik niet. Maar wel, als je het vriendelijk vraagt, waarschijnlijk zal het wel gebeuren. Jij vraagt dan aan de madame, mag ik je schoon hebben voor even naar de boot te brengen? En dan geeft hij je schoon af en dan kom jij die hier laten zien. 5 minuten en ik ben hier terug met mijn schoon. No way, nog niet bekend. Wat een uitdaging. Triestig. Er is al bekende minuut voorbij, hè. Hallo.
Zeg, willen jullie mij helpen met een spelletje? Ja. Het is heel, heel simpel. Ik moet bewijzen aan Gert dat ik binnen de 5 minuten een schoen van iemand op de boot krijg. Dank u wel. Ik krijg dan zoiets terug, hè. Oh, God. Dat is zo een eier. Ze wou ook nog een chakos geven. Juist, hè? Rook mijn pipi naar popcorn. Dank je wel dat je het weet, ben blij. Denk jij, als je pipi ruikt naar popcorn, dat die eigenlijk ook zou smaken naar popcorn? Ik denk om zo'n dingen niet. Sorry.